mooi hebben. Kun je hem dus verwachten? Ja, ik ben wel aardig volle mensen. Dat had ik net verwacht. En hoe voelt het voor jou om in het dorp huldig te doen? Ja, mooi dat er dan zoveel mensen binnen die het al heel blij vinden dat je hebt woont. Heel mooi. Je zit heel dorp eigenlijk gewoon met z'n achter je, hè? Ja, hartstikke mooi. Voor de Keersclub Beek, hartstikke mooi. Ga je een keertje niet een stiers weer een beetje op de kaart zet? Ja, dat hopen we wel, ja. Dat er meer mensen een keertje sturen. En nou een beetje feest in stiers? Ja, we zullen zien hoe het erin van jou, maar we moeten maar al een bierkaan, hè? Ja, supergrut natuurlijk. En het is gewoon fantastisch om te zien dat je zonder zit te genieten. Ja, eigenlijk alle drie, hè, maar... Van Hertel kampioenen, Jibbe Hammerdien, Bayem Sels, Paard KC de Boer en Geliel Stiers. Groot applaus.